de meest onmogelijke dingen ter wereld aanraken. Zoals een meteoriet, goudstaaf, miljardair, de top van een wolkenkrabber en een leeuw. Dit is echt een van de ziekste dingen die ik ooit heb gedaan. Daar loopt gewoon een van de bekendste mensen ter wereld. Oh my god, nee, dit is echt wilde beesten en echt heel gevaarlijk. Ik zag mijn leven voorbij flitsen. We spelen het in twee teams, Mark en ik tegen Suzy en Floris. En het team dat als eerste alles heeft aangeraakt wint 1000 euro. Ik had dus gezien dat je in een museum in Londen een goudstaaf aan kan raken. Maar om naar Londen te gaan kost natuurlijk veel te veel tijd, dus wij gaan het in Nederland proberen. Dus zijn Mark en ik de rest van de dag bezig geweest om bedrijven te bellen, zonder succes. Maar uiteindelijk, eind van de middag, hadden we iets. Oh ja? Echt? Ik heb goed nieuws. Wij willen je graag helpen met je uitdaging. Bij hoge uitzondering kunnen wij dit brengen naar een geheime locatie. Dan sturen we je nog het adres. Kan gewoon, hoe kan dit? Ik heel de dag mee bezig geweest. Ik dacht dat het voor geen goud meer ging lukken. Wij hebben dus besloten om als eerste de top van een berg aan te gaan raken. En daarvoor gaan we dus helemaal naar Oostenrijk toe. Dus nadat ze 10 uur hebben gereden, kunnen ze eindelijk beginnen. Ik heb mijn bergschoenen al aangetrokken. En dat is wel nodig, want het blijkt een best lastige berg te zijn. De Daakhaube is dus 2159 meter hoog. En het heeft 3 stukken. Het eerste stuk is dat we door het weiland moeten gaan lopen. Dat is nog redelijk makkelijk. Maar uiteindelijk moeten we de rotsen gaan wandelen. En dan moeten we zelfs rotsen gaan beklimmen. En uiteindelijk wordt het ook echt heel steil. Dit is echt nog niks vergeleken met daarboven. Maar ja, hè. Deine Daakhaube. Hier kinder! Ja! Na een paar uurtjes lopen kwamen ze bij het tweede deel van de berg. Ik heb echt al nog nooit zo'n berg beklommen en het wordt nog veel erger. We hebben echt de verkeerde berg uitgekozen. Als we nu niet winnen, ben ik boos. Heel boos! Oké, Mark, we zijn bij de kluis. Hallo! Hey, Mark, goed jullie te zien. Vroeger werden hier namelijk ontzettend dure spullen opgeslagen, zoals goud, zilver. En deze kluis is nu niet meer in gebruik. Maar speciaal voor jullie hebben wij deze 12 kilo goudbaar hier naartoe gebracht, omdat jullie natuurlijk moeten aanraken. Oh, perfect! Wow, hier ligt die! Deze goudbaar is dus 720.000 euro waard. Oh, dat is toch niet normaal? Wacht hoor, dat zijn dus 1400 PlayStation 5. 17.500 triple-truien zijn. En 2 huizen, gast. En jullie challenge was natuurlijk aanraken. Raak maar aan, man. Mag het? Jazeker. Echt? 3, 2, 1, boom! Let's go! High five. Het is gelukt! Een goudstaaf. Beide teams hebben voor elkaar het laatste onmogelijke object uitgekozen. Dus wat ik moet gaan aanraken van Suzy en Floris is een leeuw. En zij moeten van mij de top van een gebouw gaan aanraken. Maar nu zijn ze nog steeds bezig met de top van een berg. Het begint nu echt al een beetje klimmen te worden. We zijn er bijna, een soort van. Echt totaal niet. Een bergklimmen zonder ervaring is natuurlijk eigenlijk ook niet het slimste idee. En ik heb echt nog nooit een echte berg beklommen. En ik ook niet. Maar we hebben wel de wilskracht. Denk ik. Ik vind het hier echt eng houden. Oh. Oh, we moeten oprecht hier naar boven, hè? Man, hou op. Dus na heel veel klimmen kwamen ze steeds dichter bij de top. We hoeven echt niet ver meer, want daarboven is het. Maar nu wordt het klimmen echt niet normaal. Ik bedoel, kijk dit, gast. Oh, what the fuck, ouwe. Dit is echt niet leuk, eigenlijk. Gast. Ik zit er naar mijn voet neer, maar één verkeerd stapje en je ligt beneden. Deze dingen zijn normaal om je zekering in te doen. Maar wij hebben onze handen. En een leven die we niet kwijt willen. We hoeven maar aan te raken. We hebben gehaald, dus kom op. Oh my god, nee, dit is echt heel erg. Links, rechts, oude afkomen. Oh mijn god. Zo, hier. Hier. Nu dat Suzy en Floris de top van een berg hebben aangeraakt, zijn Mark en ik de hele tijd bezig geweest om een miljardair te zoeken in Nederland. Maar dit is echt nog onmogelijker dan ik had verwacht. In Nederland zijn er 51 miljardairs. Ik heb ze allemaal een berichtje gestuurd, maar niemand reageert. Dus daar moeten we nog even op gaan wachten. We hebben een goudstaaf gevonden en dat is in het Bank of England Museum. Ja, en daar mag dus gewoon iedereen die goudstaaf aanraken. Dus als we daar komen, lukt het sowieso. Ik hoop wel dat die er nog ligt, want zeg maar, ik heb artikelen gevonden van misschien een paar jaar geleden. Maar ik denk het wel. Dus nadat ze helemaal naar Londen zijn gevlogen om alleen een goudstaaf aan te raken, komen ze aan bij het museum. Oh man. Het is dicht. Closed weekend. En het is zondag. Staan we dan? Maar we vliegen morgen toch terug? Dat halen we toch helemaal niet? Nee. Gast. We moeten een nieuwe vliegtickets boeken dan of zo. Zo duurt het wel even, hè? Oké, we hebben een aantal reacties gekregen van miljardairs. Alleen iedereen zei nee, behalve... Alleen wil je niet herkenbaar in beeld komen. Ik denk wel dat we dat moeten doen, want anders hebben we niemand. Ja, en we zijn hier al bijna 2 dagen mee bezig. Dus zijn we de auto ingestapt en naar de locatie gereden waar we met hem hadden afgesproken. Hallo, moest in hand geven. Ja. Dankjewel. Waarom wilde u hier wel aan meewerken, terwijl de rest allemaal nee zei? Gewoon een hand geven, is gewoon geen probleem. Dankjewel, heel fijn. Dankjewel. Dit was echt super raar, hè? Maar 51 in Nederland, hè? En we hebben er gewoon eentje een hand kunnen geven, dat is toch niet normaal? Let's go, op naar de volgende.
Nu ik de miljardair ook kan afstrepen, is het bij Suzy en Floris de volgende dag. En zijn ze weer bij het museum dat nu wel open is. En na 5 minuten zoeken stonden ze in een kluis vol met goud. Of tenminste een foto ervan. Oh ja, daar is hij, Let's go, we hebben hem. Nu kunnen we eindelijk doen waarvoor we hier helemaal heen zijn gekomen. De goudstaf aanraken. Zo, die zwaar. Yes. Boom, let's go, we hebben hem. Ik heb dus een land gevonden waar we als het goed is nog een meteoriet, de top van een berg en een leeuw kunnen aanraken. En dat land is Zuid-Afrika. Oh my god. Maar ik besef me net iets, Mark. Dat is geen goed teken, denk ik. Alle dingen die we aan moeten raken zijn rechtsboven in Zuid-Afrika. En wij zijn naar Kaapstad gevlogen, dat is linksonder in Zuid-Afrika. Dit is al een hele domme fout. Jongen. Ik vond een museum eigenlijk wel een heel goed idee. Ligt er niet iets anders ook nog in een museum? Misschien een meteoriet, want dat is wel iets wat daar zou kunnen liggen misschien. Ik ga het even opzoeken. Er ligt dus wel eentje in het Museum of Natural History in New York. New York! En het blijkt ook nog eens een goed idee te zijn ook om naar New York te gaan. Want hier wonen de meeste miljardairs ter wereld. En de top van de wolkenkrabben zal ook niet zo moeilijk zijn, want die zijn hier nogal veel. Alleen ik stond eens even te denken, we moeten hier dus een leeuw aan gaan raken in Zuid-Afrika. Ja, maar die lopen niet echt langs de weg, zeg maar, hier. Nee, dat dacht ik dus eigenlijk oprecht wel. Het enige wat hier wel over straat loopt zijn apen en struisvogels. Dat is niet wat we moeten aanraken. Nee. Maar als eerst zijn we onderweg naar een berg die we kunnen beklimmen om de top van aan te raken. Maar dat is nog wel een heel stuk rijden. Want de totale route van Kaapstad naar Johannesburg is gewoon meer dan 18 uur rijden. Jij kan echt nooit iets goed doen en ik moet het altijd oplossen. Iedereen maakt fouten, hè? Jij non-stop, dat is het probleem. Dus nadat we de hele dag gereden hebben, zijn we eindelijk in de buurt van de berg. We zijn er. En dan morgen vroeg de berg beklimmen. Nee, ik heb er niet echt heel veel zin in. Terwijl wij gaan slapen, zijn Suzy en Floris in New York bezig om de top van de wolkenkrabber aan te raken en een miljardair te vinden. Maar we gaan natuurlijk eerst een meteoriet aanraken en dat kan in dit museum. Hebben ze een meteoriet in een kunstmuseum? Oh, we zitten verkeerd. 20 minuten lopen. Gelukkig zijn Mark en ik wel meteen in de ochtend bij de goede berg aangekomen. Deze berg heeft dus verschillende fases. De eerste fase is gewoon zoals dit, een recht pad omhoog lopen. Daarna wordt het wat meer klimmen over echt stenen. En aan het einde hebben we een 15 meter hoge ladder waar we op moeten gaan klimmen. En ook gewoon zonder ervaring, zonder gids, zonder iemand, zonder telefoon, zonder bereik. Oh jongens, ik weet niet waar we aan begonnen zijn hoor. Kunnen wij dit? En het bleek dat er ook nog op veel plekken regelmatig stenen naar beneden kunnen vallen. Dus deze berg blijkt een stuk gevaarlijker te zijn dan ik van tevoren had verwacht. En dan zijn we ook al snel voorbij het makkelijke gedeelte en begint het moeilijkere gedeelte van de berg. How dangerous do you think it is? It's up on another. It's very slippery. Be careful. En hij heeft inderdaad gelijk. Holy shit, het is glad ook. Oh, mijn linkervoet gaat. Gast, dit kan niet. Ik hoop dat het gevaarlijkste was en het engst. Maar ik vrees me niet. Inmiddels zijn Suzy en Floris wel bij het goede museum aangekomen. In deze hal liggen allemaal meteorieten die je niet kunt aanraken. Behalve deze. En dat is ook meteen een hele grote. Dit is zo ziek, want dit ding komt gewoon helemaal uit de ruimte. Hey. Nu hoeven ze nog maar 2 dingen aan te raken. En wij zijn aangekomen bij het engste gedeelte van de berg. De 15 meter hoge ladders. Deze ladder beweegt echt helemaal. Er zit gewoon niet vast aan de muur. Kijk dit. Oh, dit is eng. Dat is echt wel eng hoor. Ik hang hier nou gewoon aan een 15 meter hoge ladder. Mijne gaat nu letterlijk schuin hier. Kijk, hoe kan dit goed en stevig zijn? Als we hier zijn, dan zijn we oprecht bijna bij de top. Dat hebben we gewoon gehaald. Maar hierna was er ineens nog een ladder die we op moesten. Toen we daar op waren, is het na bijna 7 uur lopen eindelijk zover. Oké, Mark, hier gaan we. En boom, we hebben het gehaald. De top van de berg. Oh mijn god, ik sta hier op een afgrond van meer dan 1 kilometer. En dan morgen een meteoriet gaan zoeken en dan de leeuw. 2 echt onmogelijke dingen. We zijn er! En nu hoeven wij er ook nog maar 2 aan te raken. Ik heb dus contact gezocht met iemand van het Empire State Building. Ze zeggen dat we in principe zo langs kunnen komen. En dan naar het dak van het gebouw kunnen gaan. Het is een of andere geheime verdieping op het dak. Ik geloof echt niet dat wij hierop mogen. Ja, het is een sterk verhaal, maar we kunnen sowieso even langs gaan om te kijken. Ik heb dus vannacht wat research gedaan en er zijn een aantal kraters boven Johannesburg. Nu gaan we naar de plek waar we hadden moeten landen. Nu denk je natuurlijk, een krater is geen meteoriet. We gaan daar een meteoriet proberen te zoeken. Goed plan? Nee. Alsnog zijn we snel de auto ingestapt en meteen gaan rijden. Dus we gaan daar helemaal naar boven. En als dit dus gaat lukken, dat betekent dat we echt bijna klaar zijn en alleen nog maar de miljardair hoeven. Ik denk dat Sam er wel iets langer gaat over doen. Ik geloof niet dat hij alles al gedaan kan hebben. Hoe onmogelijk dit ook klonk, mogen ze nu naar de geheime 103e verdieping van de Empire State Building. Waar alleen echte wereldsterren op mogen komen, zoals Ariana Grande, Stromae en Taylor Swift. Hier mogen dus de normale mensen. Dit is echt wel niet normaal hoog. Ik wil echt niet nog hoog. Helemaal naar boven, hè? Oh mijn god. En Suzy, daarboven zit niet meer zo'n hek voor. Wat? Zit je niet vast of zo?
Nope. En nu mogen ze eindelijk naar het allerhoogste puntje van de Empire State Building. Oké, je moet letterlijk door een raampje naar buiten. Sam, wat heb je me aangedaan? Oh mijn god. Niet normaal. Je staat gewoon op het dak van een van de hoogste gebouwen van New York. En Sam dacht dus dat dit onmogelijk was. Look at us now. Dit is echt een halve meter tussen ons en de afgrond. Hoger dan dit kom ik niet, dus... Oh! Oprast de lucht, let's go! Nu alleen nog een meer recht. Als het goed is, rijden we nou dus al in de krater. Want de krater is meer dan een kilometer lang en 200 meter diep. Hadden we trouwens niet gewoon beter naar een museum kunnen gaan? Zie hier weer een prachtige steen liggen. Zal dit een meteoriet zijn? Ja, hoe weet ik nou of dit een meteoriet is? Voor mij gewoon een steen, hoor. 200.000 jaar hebben mensen hier dingen gezocht. Huh? Wacht, dit is oprecht de kleur die een meteoriet kan zijn, hè? Zal het toch niet dat we na anderhalf uur zoeken dat Sam ineens een meteoriet vindt en ik alleen maar stenen, stenen, stenen. Ik kwam er in de auto achter dat je om te testen of iets een meteoriet is, je hem tegen een magneet moet aanleggen. Ik wil jullie trouwens nog even allemaal heel erg bedanken dat jullie zo massaal onze truien besteld hebben. Want dankzij jullie kunnen we al deze vette video's maken en zijn we voor deze video zelfs helemaal naar Zuid-Afrika gevlogen. Deze trui die ik aan heb je in het zwart en in het wit. En de trui die Suzie aan heeft, heb je ook nog in het blauw. En Sam heeft deze trui die ik gedesigned heb ook uitgebracht. Dus die kun je ook kopen. Je kan onze kleding nog steeds bestellen. En als je dat doet, help je ons meteen om nog vettere video's te kunnen maken. Dus bestellen. We gaan een magneet kopen. Of wil je een krikeltrui? Ja. Hier, een blauwe trui. Ah, lekker. We zijn er op BNR's Row en je hoort het misschien al aan de naam. Hier wonen heel veel rijke mensen. Het is niet dat je gewoon even kan aanbellen en zeggen... Hallo meneer, puntje puntje met heel veel geld, mag ik jou aanraken? We weten dus totaal niet hoe die miljardairs eruit zien, dus we kunnen gewoon nu langs hun lopen. Misschien zijn hun wel miljardairs. Do you know any billionaire? No. In New York wonen dus ongeveer 100 miljardairs, waarvan we er 30 een mailtje hebben gestuurd. Eentje heeft gereageerd, dat is Leonard Stern, en die zei, sorry, no interest. Dus misschien moeten we gaan kijken naar iets bekendere miljardairs die we ook echt kunnen vinden en ook herkennen als we ze zien. 3, 2, 1. Wat? De ding komt gewoon oprecht uit de ruimte dan, hè? We hebben hem, een beetje niet. Let's go! We nog een wil. Oké, we hebben nu echt een heel goed plan om meer aandacht te trekken. We gaan namelijk een billboard afhuren. Weet je al welke het is? Nee. Kijk maar eens achter je. Die? Nee, dat is echt een van de grootste die er serieus tussen zit. Besef hoeveel mensen hier foto's van maken. Dus Floren zit op een van de drukste plekken op aarde, gefixt dat ze op een billboard komen te staan, in de hoop dat een miljardair dit ziet. Niet normaal. Besef ook hoeveel mensen hier foto's van maken op dit moment. Je moet dat gezien hebben als je hier stond. En er is ook een miljardair. Of vrienden van een miljardair. Of vrienden van de vrienden van de miljardair. Of vrienden van de vrienden van de vrienden van de miljardair. Als een miljardair dit heeft gezien, weten ze ons te vinden. Oké, Mark, we gaan op safari. En daar wil je een leeuw aan raken. Ja, en dat is nog helemaal niet zo slecht gedacht van mij. Want hier lopen de dieren van de Big Five rond. De olifant, luipaard, buffel, neushoorn en natuurlijk de leeuw. Ik vind het dus ook best wel eng eigenlijk, want dat zijn wel gewoon echt wilde beesten. Die kun je gewoon opeten. We zijn zeg maar niet in een dierentuin. Dit is echt het wild in Afrika. Al heel snel zien we de eerste dieren, zoals zebra's, een giraf, herten, apen, een buffel, neushoorn. Maar een leeuw kunnen we nog niet vinden. Dieren kunnen angst ruiken trouwens, hè. Dat is echt serieus. Je moet niet bang zijn als er ineens een olifant op de weg staat. Holy shit, dat is een olifant, gast. Er staat hier een olifant naast de auto. Hij komt oprecht hierheen, die olifant, hè? Hij komt hierheen. Oh, achteruit. Want die olifant komt gewoon serieus onze auto opgelopen. Holy shit. Achteruit. Holy shit. Wat een werk. Holy shit. We hebben gewoon bijna aangevallen door een olifant. Dat is niet normaal. Wow, ik sta helemaal te trillen. Ik zag mijn leven voorbij flitsen. Wilde beesten zijn echt heel gevaarlijk. Besef dat we ook gewoon nog een leeuw moeten aanraken. Maar na de hele dag rond te rijden zit het helaas niet mee. Alle beesten die rondlopen hebben we gezien. Maar natuurlijk weer geen leeuw. Hoe gaan we dit nou weer oplossen? Suzie en Floris kwamen erachter dat Taylor Swift net een miljardair geworden is. En ze ook nog toevallig in New York is. We lopen nu in de buurt waar ze woont, waar ze vaak uit eten gaat. En hier is zelfs haar studio. Dus de kans is best groot dat we haar hier ook nog gaan tegenkomen. Je ziet ook dat ze hier vaak komen. We staan hier al van die dranghek klaar. En auto's met geblindeerde ramen waar celebrities in vervoerd worden. Zij
hebben heel lang voor haar studio en huis gezeten. De hele dag rijden er auto's in en uit haar huis. En toen liep er ineens een vriendin van Taylor Swift naar buiten. Volgens mij was het Sophie Turner. Dat is ook een vriendin van Taylor. Wel oprecht zie dat zij gewoon langs loopt, want zij is echt een wereldster, hè. Alleen geen meerder, dus we hebben er niks aan. En nu gaan we naar een leeuwenpark. Ik hoop dat het hier wel gaat lukken. En we zijn nog geen 5 minuten binnen en zien meteen al leeuwen liggen. Er ligt hier gewoon een leeuw naast mij. Ja, hoezo moeten wij een leeuw aanraken? Willen Suzy en Floris ons... Oh jongens, deze dingen zijn 2 meter groot. Ik scheid in mijn broek. Door het hele park hangen bordjes dat je je ramen en deuren niet open mag maken. Omdat we anders gewoon opgegeten worden. Er komt hij aan, er komt hij aan, er komt hij aan. Zal ik het doen? Zal ik het doen? Nee. Weet je hoe gevaarlijk het is? Ik moet hem toch aanraken, want anders winnen we niet. Oh, hoe gaan we dit ooit voltooien? Bij Suzy en Floris denkt iedereen ineens dat Taylor Swift weggereden is. Dus rennen ze allemaal die auto achterna. De voorste auto is Taylor in en achter is Paparazzi. Maar ze waren haar meteen al kwijt. We gaan nu gewoon in deze buurt langs alle restaurants. En dan hopen dat we gewoon die paparazzi-auto's zien staan. En dan weten we gewoon dat zij daar is. Ik heb een ander idee. Er is hier dus een gast, ongeveer een uur rijden hier vandaan, die leeuwen heeft. 3 keer raden. Mag niet. Wel, we mogen erheen. Morgen. Oh, ik twijfel of ik nog wel wil winnen. Heb je er zin in? Nee. Ik ook niet. Dat is niet heel gek, want het zijn een van de gevaarlijkste dieren ter wereld. Want er worden elk jaar ongeveer 250 mensen vermoord door leeuwen. Maar deze man kan er oprecht mee knuffelen. En ik heb ook eventjes gevraagd of het veilig is. En daarop antwoordt hij, luipaarden zijn een stuk makkelijker. Maar voor mij is het allemaal hetzelfde. Ik vertrouw ze tot de hemel en terug. Dus we moeten op zijn vertrouwen uitgaan om een leeuw aan te raken. We hebben zeg maar heel New York afgestaan en nu komen we bij een restaurant aan waar diezelfde paparazzi staat en diezelfde bewaking. Dus hier moet ze binnen zijn. Oh, ik kan niet geloven dat we dit hebben gevonden. Suzy heeft ook nog eens gelijk ook, want het begint ineens heel druk te worden voor het restaurant. Ze gaat hier dan echt sowieso naar buiten komen. Dat is echt niet normaal. Maar ondertussen komen Mark en ik aan bij de leeuwen. Wauw. Kijk, hij praat er ook tegen, hè? It's got nothing to do with how big your balls are or your muscles. It's love. That's what it is. Okay. Because the lion is always hungry. Put a whole cow in here. They will finish the cow. Tomorrow you'll put another cow. They will eat it again. Also, they will just keep on eating until they burst. They're always hungry. That's my babies over there, so they're quite special. So nobody ever touched them? Nope. Oh, het is bijna zover. Dit is dan niet normaal. Ik ga gewoon een leeuw aanraken. En in New York komt Taylor Swift gewoon serieus het restaurant uitgelopen. Dit ging zo snel, dit is echt, niet normaal. Dit was er gewoon, hè. De vrouw waar we al heel de tijd op aan het wachten zijn. Ik kon haar gewoon niet aanraken. Oh, hoe gaat dit ooit nog lukken? Nu was ik eindelijk bij de leeuw aangekomen die ik moet gaan aanraken. Ik denk toch wel dat het echt een van de heftigste dingen is die we ooit voor een video hebben moeten doen. Ga gewoon een leeuwenkooi in met 2 leeuwen. Ik weet gewoon niet wat ik moet zeggen. En nu is het zover. Ik ga de kooi in en dan komen er zometeen 2 echte leeuwen op mij afgelopen. Oh, are you ready? Ja, yeah. I'm ready. Ja, jongens, daar komt een leeuw. Ik had niet dat ik... Oh mijn god. Holy shit. Oh mijn god. Ik denk dat niemand ooit verwacht zou hebben dat het voor ons mogelijk zou zijn om een leeuw aan te raken. Dit is toch niet normaal? Ik sta hier gewoon tussen 2 leeuwen. Ik had niet verwacht dat ik het ooit zou durven. Nu zie je wel dat letterlijk alles mogelijk is, hè? Holy shit. Holy shit. Oké, snel hierin, dan ben ik veilig. Het is gelukt. Let's go! En dat betekent dus... dat we gewonnen hebben! Oké, nou jongens, dit was het dan. Like, abonneer, tot volgende keer. Houdoe! Houdoe! Ja jongens, we hebben gewonnen.